deze grijze, natte dag. Nou, middag. Middag. We waren met onze hele kale boot. Kale schitter. Ja. Naar de trailerhelling op Lombok. En het schijnt nog wel spannend te zijn, want 2 dagen geleden ging een katamaran uit. Die stak 1,20 en die liep al vast op de zandbank. Maar goed, ze hebben vandaag hard staan graven. Dus nou, fingers crossed. We hopen dat we over de ondiepte komen. Met een beetje geluk staan we over een paar uurtjes op de wal. Wel lekker tegen het slingeren. We zijn wel uitgeslingerd hier. Ja, het was inderdaad niet zo'n beschutte baai. Kan ik wel zien, daar is het noordwesten. We zitten nu in het noordwestseizoen, wat betekent dat er meestal westen of noordwestenwind is. Dus we lagen lekker te rollen. Maar ach, heeft alles weer zijn voor- en zijn nadelen. Maar Heros weet nog niet wat hem allemaal te wachten staat. We moeten natuurlijk straks naar Nederland, naar Trinidad. Dat mag nu in het hotel. Maar ja, we hebben nu een Speciaal kamertje bedongen. gehuurd. Ja. Eerst Met mocht hij airco. er niet in. Ja. Maar ik denk dat hij dat wel lekker vindt. Hij heeft veel last van de hitte de laatste maand. En dan moet hij wel in zijn hokje blijven. Dus Dit nou is ja. toch een leuk slingervoorbeeld. Ja, het ligt ook lekker te slingeren. Hopla. Daar is de trekker met de trailer. Daar moeten we straks op. Volgens mij gebaart hij dat je er meteen op kan varen. Kijk, er zijn wel 2 lijnen op de voorkant. Can you come with the trailer with the engine, yeah, slowly? Ja, With the engine, yeah. he's tying up and then he will come. Yeah, with the engine, yeah, the trailer slowly. Kijk, hier is het midden van de trailer. Nou, we zitten vast. We zitten al in het zand en we moeten nog zo ver naar voren. Dus het voelt heel apart. Ze trekken hem nu gewoon door het zand heen met de trekker. Oké, we zijn net een soort van over de zandbank heen gestuiterd met de trekker. Ja, ik denk dat we nu gaan wachten en dat de trekker dan weer terugkomt. Maar het is best wel spannend. Kijk, nu komt de trekker weer terug. Ja. Oké. Kijk. Daar gaat ze. Nice, nice, nice. Ach, wat is het toch een mooie boot. Oh, lieve Dynamite, ik ga je zo missen. Mensen, mensen. De boot heeft dus echt naar veel goede plekken gebracht. Ze gaan hem eerst afspuiten. Ja. Nou, daar staat ze dan op de wal. Oei, oei, oei. Het is toch een mooie boot. De Dynamite wel echt missen ook. Wel echt een beetje als een eerste liefde of zo. Maar er is nog wat werk te doen. We schuren. En er komen weer mooie laagjes anti-fouling op. Nieuwe laagjes. Kan ze er weer een paar jaartjes tegenaan. En ik ga nu naar Marijn, die is bij de buitenboordmotor. Want omdat ze de boot eens een paar maanden hier op de kant laten staan.
We willen hem even spoelen met zoet water. Goed inspuiten met vet en zo. Zodat als we terugkomen dat hij het gewoon meteen weer doet. Dus eens even kijken waar hij uithangt. Kijk. Dus we hebben hem al even gespoeld hier. In het bak met zoet water. Mercury in plaats van onze kleine Mercury. Ja, het ziet er wel lief uit eigenlijk. Nou, maar in de kruiwagen leggen toch? Ja. Marijn heeft een mooi bedje gemaakt voor de buitenboordmotor. We gaan maar eens even kijken en daar netjes in kunnen leggen. Volgens mij is er één kant die altijd boven moet, toch? Weet jij nog welke kant boven moet? Dat is bij deze niet, deze moet je gewoon rechtop leggen. Ah, oké. Als afwisseling op alle werfactiviteiten brengen we een bezoekje aan een hondenopvang. Zo, we zijn hier bij de Animal Shelter Lombok. Animal Rescue Lombok. En de dierenarts Dr. Jedi. Die redt de arme hondjes van de straat. En hier zijn we. Ja, een warm welkom. Goed zo, hè? Oh, jongens. Ja. Heel knapperd. Yeah, you have been Maluk? Yes, we did. Oh, where are you staying? In de boot. Oh, yeah, the boat. You have boat. Oké, dit is Dr. Gede. Hi, I'm Dr. Gede. Can you tell me a little bit what you're doing here in the shelter? Yes, I'm the Lombok Animal Rescue. We have team around 12 person, and 3 of them is veterinarian. My daughter and my staff is veterinarian and nurse, and some of this is normal, like volunteer. And you can become my volunteer too next time, yeah. All right. And just Lombok Animal Rescue too, just for the first is control population, sterilization, dissect for street dog, and the number 1 and number 2 is find injured animal, sick animal, dying animal in the street, and taking to my clinic because I have clinic. And before I'm released again, I put inside first in my cages, and after they get healing, and we can dissect first before we release again. Yeah. Where I found it. Yeah. Do you get a lot of support from the community? No, only support by my members. Okay. Do Like, people understand, what you do? Yes, but Indonesian people, they need maybe for food only and no donation maybe. But it's okay because I have clinic and donation maybe more than 75% from my clinic. Yeah, all right. Because I have big clinic and maybe more than 60%, maybe sometimes 100%. Yeah. So what do you do with the donations? What can you buy from Just the donations? making the cages, the places, and for the salary for someone here, one person to take care for feeding, cleaning. Yeah. Just around 2 million rupiah a month. Yeah. And from my clinic, from my pocket, many times from my members. Yeah. And for vaccination, for medicated. Yeah. Because we are a vet and just need for buy medicine only, not for vet. Yeah. Yeah, because I do. Yeah. I do by myself, by my team. Yes. And I can to make how to catch them. You saw the before with the blowgun, with the gun for sleeping. Yeah.
And I guarantee after come here maybe 1 or 2 months, all of them no bite anymore. Yeah, that's awesome. You They really trust. socialize them. The street Yeah. dogs become like super friendly. Because this dog, Yeah. someone want to kill them. Whoa. Somebody call me, please, Yeah. please, I come and take it. Yeah, And maybe stay here longer because adult dog, not puppies. yeah, Maybe difficult to find someone to adoption. But yeah. I guarantee if you adoption dog here, everyone can touch and can like this. Yeah. You can touch and no bite. Ja, heel lieverd. No bite. You can touch, just okay. No touch. They trust everyone. Yeah. And is it correct? I understood that you also teach other people how to do simple Yes, veterinary of course. And surgery. the third one, third one, I send paper to school because I want to teach young people. Like paper, this is white paper. If you teaching the maybe 10 years old, more easy. Ja, Yeah, more easy. Like but the school, the result, my paper, ja. maybe 2-3 school. Oké. But I come to sick every semester, Yeah. every 6 months. Come for 1 hour and talk with the student. Yeah. So what do you teach them? How to make aware about the dog, animal, especially dog, and say the dog's not aggressive. Dog only bite you if they protect themselves. Ja. And I bring dog like the dog, like I can touch, I can talking with dog. What? And Where is your husband? Oh, I think that's him. and we can teaching about the dog bite you if you do bad with the dog. Ja. They protect on that. Yeah. Like you can see, I bring the dog, cat, and they hold, and they try to hold, and amazing because the young people, oh, the dog no bite me, Ja, no bite they're me. not afraid anymore. Yeah, no bite anymore. I think this one. Kleine film. Deze is net gered van de straat. Zijn hele Hij heeft huid nog is een nog beetje stuk. stukken huid, maar die gaat nu Zijn herstellen. oor is Hè? stuk hier. Beetje een babyhero zit, hè? Ja. What is your Instagram name? Is goed. Stop ik is vol, hè? Maar om de honden van de straat te halen is soms nog wel eens lastig. Want ze zijn niet allemaal even gewend aan bij mensen in de buurt te komen. Dus hij heeft die soort verdovingspistool heeft hij zelf gebouwd. Hij gaat nu uitleggen wat. This is whole. Je ziet hier een naald. En de bovenkant van de naald is het gat dichtgemaakt. En daaronder is close. een klein gaatje gemaakt. Close. No. En dit rubbertje schuift hij er dan overheen. And Zodat daar close with this. de verdoving niet uit kan druppelen. Okay. And for example, this is medicine. For example, this is for the I don't know what called in English. Paint rubber here. Yeah. Make this is just to spite and put here and put air power. Ja. This air. Ah, hier. Nee, dat is watereier. Dat is air. Nu zet hij er druk op. Oh, this one. That's Dus good. je zet hier druk op het onderste gedeelte. En als dan de pijl geschoten wordt, dan schuift het rubbertje naar achter. Dan komt het gaatje dus vrij, omdat het rubbertje tegen de huid komt. En dan wordt vanzelf de verdoving geïnjecteerd. Dus hij moet ze eerst allemaal zeg maar soort van voorladen. Okay, and the Dan staat de power. blading. Zie je het This rubbertje? is power air. Ja. Air power and this top. This medicine, for example. Ja. This is close the hole. Ja. And if you want, make like this. For the slogan. Kijk. De schietpijp. Yeah, see. This one. And like that. And. Okay. Knippen. Knippert. Ja, goed hè. Ja, lieverd. Ja, goed zo hè. Dat is goed hè. Laat je mooie ogen zien. Ja. Oh, honey.
goed begrepen heb, zijn er af en toe wel 40 honden hier. Ze moeten natuurlijk veel eten en ze doen alles zelf. Ze krijgen geen geld van de overheid. Dus ja, nog mensen een bijdrage willen leveren, dan is ze van harte welkom. Hier is nog een klein huisje, er ligt er nog één in. Hier is een zieke. Gaat het goed met jou? En met jullie hier dan? Wat gebeurt hier allemaal? Kijk. Hallo jongen. Ah, goed zo. Goed zo. Deze ziet er goed uit. Als iemand nog een puppy wil adopteren bij Dr. Gede, hij stuurt ze ook naar Europa. Vindt in de Instagram link. Bye bye. Oké, terima kasih ya. Terima kasih. Have a good operation. We lieten de zielige hondjes achter en gingen terug naar de boot om hem klaar te maken voor vertrek. Toen alle papieren voor de hond geregeld waren en de dynamite helemaal klaar om voorlopig even op zichzelf te blijven, vertrokken we 's ochtends vroeg richting het vliegveld. Goedemorgen, het is 4:15 in de ochtend en we zitten achter in een pick-up truck met al onze rommel en de hond. Hier in de vliegtuig goedgekeurde kooi. Met Taufik. En we zijn onderweg naar het vliegveld. Nou, eerst naar Nederland. En dan even vrienden en familie knuffelen en zoenen. En dan door naar Trinidad. Dus nou, hopen dat ik alles goed geregeld heb met alle papieren voor de hond. En alles goede spullen hebben ingepakt. We hebben Dynamite helemaal klaargemaakt dat ze een paar maanden alleen kan zijn, mocht het nodig zijn. Dus nou, een beetje zenuwachtig, maar ik heb er ook heel veel zin in. Hopelijk wordt het een goede dag. Oh, Marijn is er ook mee, maar die zit lekker binnen. In Nederland. Wel een beetje wennen met de kou zo. Maar het is hier al april. Dus het zou eigenlijk al wat lente moeten zijn. Maar na 3 jaar in de tropen toch wel een beetje koud. Ik heb me goed aangekleed. En wat dingetjes voorbereiden voordat we door kunnen naar Trinidad. Papieren voor de hond in orde maken. Marijn gaat volgende week alweer. En dan op naar het volgende avontuur. Eerst nog even vrienden en familie knuffelen. De nieuwe boot, Eros. Dit is ook wel een mooie boot. Is ook een Swan, hè? Rode Swan. Ja. Oh, mijn Holland. Bam, bam, dilly, dilly. Oh, Holland, ik ken het goed. Ja, nergens beter dan thuis. Zeg het tegen ze, boem. Oh, Holland, ik ken het goed. Nergens zo zoet als thuis. Ik zeg niet elke man kan hier komen, want oh, mijn Holland, zie mij en niet elke man kan hier komen, want oh, mijn Holland, zie mij en niet elke man kan hier komen, want Morning, morning. Eros and I arrived yesterday night in Trinidad. And there he is.
Hey Eros! Hallo jongen! He climbed up this ladder by himself. Like, I supported him a bit, but get all the way up the stairs by himself. So first time for us seeing Ilios. And Marijn of course has been here before to check her out before we bought her. But I just needed to put my trust in him. And well, let's see. Now it's light again. The day has started. Let's see what we think of the boat.